278, Martinez van het Hoge Mijnen. Martinez is ook een zoon van het team in 503. En zijn moeder is een ster sportmerrie van Onne 376. Gevolgd door een stermerrie van Naan 264. En een sterpreferente dochter van Jochem 259. Martinez komt uit de merriestam 38 en dat is de bekende Wijkje-lijn. De lijn waar ook stamboekhengsten als Djurre, Tjerk en Siert uit voortkomen. Martinez heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door mevrouw S. Heijink, wielens uit Vragender en in eigendom van Tatjana Larina in Kiev. Number 278 is Martinez van het Hoge Mijnen, a son of Tiemen 503. And his dam is a Star Mare of Honor 376. Second dam in line is a Star Mare of Naan 264. And then a Star Preferent daughter of Jochem 259. So Martinez descends from mare line 38, and that's a well-known line called the Wijkje line. And also studbook stallions as Djurre, Tjerk and Siert descend from this mare line. Martinez has a kinship of 18% and his height at withers is 1.66. His breeder is Mrs. Heijink and he is owned by Tatjana Larina in Kiev. In de banen de hengst met nummer 280. Onder van het Hermalen. Onder is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Nienke van Stalsluisweg. Stermerrie van Fabe 348. Tweede merrie in de lijn is een stermerrie van Feitse 293. En de derde merrie een ster A-merrie van Leffer 306. Onderkomt uit de merriestam 49. En die staat bekend als de superfokkende lijn van Oosterlo uit Terband. Ook stamboekhengsten als Karst 362 en Taaie 401 komen uit deze lijn. En ook een bekende merrie zoals
Teske O, modelpreferent AA, een dochter van Sierik 326. Komt uit de lijn waar ook Onne uit is ontstaan. Onne heeft een verwantschap van 17,8%. Een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door Wilbert Lucius uit Schijndel en in eigendom van de familie Zwanen in Helmond. Nummer 280, it's Onne van het Hermalen. He's a son of Nane and his dam is Nienke van de stal Sluisweg. A star daughter of Fabe 348. This mare line is well known as the Van Oosterlo line, and also Stadboek stallions as Karst 362 and Taaie 401 descend from this mare line, line 49. Onne has a kinship of 17.8%. His height at withers is 1.61. En van nummer 280 vliegen we door naar nummer 282. Macho van het Scar. Macho is een zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Wiefke van het Scar. Een kroon AA merrie van Alwin 469. En de tweede merrie in lijn is Van Ulkje. Ster preferente dochter van Deutschen 420. Gevolgd door een ster preferente dochter van Naan 264. Macho komt uit de merriestam 25. En deze tak is de vrij onverwante moederlijn waar Weilen Tinus Hoijmans uit Kerkdriel mee heeft gefokt. Ook stamboekhengsten als Valke 291 en Wienand 405 komen uit deze moederlijn. Macho heeft een verwantschap van 17,7%. Zijn hoogtemaat is 1,60 meter. Hij is gefokt door de familie De Jong uit Katlijk en in eigendom van Franke De Jong uit Sneek. With number 282, you see Macho van het Scar, son of Tjebbe 500. His dam is a Crown AA mare from Alwin 469. A star preferent daughter of Deutschen 420. And further is in his dam line a star preferent daughter of Naan 264. It's a well-known and quite free bloodline from mare line 25. And also Stadboek stallions as Valke 291 and Wienand 405 descend from this mare line.
Macho has a kinship of 17.7%. His height at withers is 1.60. En in de baan inmiddels de laatste hengst uit deze derde groep van dag 5 van de eerste bezichtiging. Nummer 283, Mindert van Bosma Zaten. Mindert is een zoon van het Tjebbe 500. En zijn moeder is Hanneke C., een dochter van Andries 415. Even over de cavalettis. En de Mindert komt uit de merriestam 99. Zijn grootmoeder is een ster-A-merrie van Brandes 345. Gevolgd door preferente dochter van Jochem 259. Mindert heeft een verwantschap van 18,5% en een hoogte van 1,68 meter. Here you see number 283. It's Mindert van Bosma Zaten. He is the last stallion in this group. He's the son of Tjebbe 500 and his dam is Hanneke C. And she's a star mare of Andries 415. His grandmother is Frauke van de Toornwertelene. And that's a star A mare from Brandes 345. The next dam in line is preferent mare of Jochem 259. So he descends from mare line 99. The kinship of Mindert is 18.5% and his height at withers is 1.68. Mindert is gefokt door A. Bosma en in eigendom owned bij Franke de Jong.
De derde groep, nummer 277, paard voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, iets horizontaal. Het schouder is goed van ligging, ook van lengte. Paard zou ietsje sterker in zijn rug mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard heeft een iets recht achterbeen. Het voorbeen zou iets meer lengte kunnen hebben en is ook behoorlijk week gekoot. In stap is hij voldoende ruim. Zou hij wat meer activiteit kunnen vertonen, maar hij stapt wel goed door het lichaam. In draf is hij lichtvoetig, blijft hij wat hoog in het kruis en mag hij het voorbeen meer wegzetten. De galop is wat neerwaarts en mist daar ook wat in de souplesse. Nummer 278, paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, ook wat meer nek kunnen hebben. De hals zou ook iets meer lengte kunnen hebben, heeft een goede schouderligging, een lang schouder, in de bovenlijn is hij wat strak. Het kruis is voldoende van lengte, hij komt wel vrij dicht bij me, maar het is ook goed van ligging. De kwaliteit beenwerk is hard. De stap is voldoende ruim, maar dan zou ik wat meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf blijft hij wat neerwaarts en dan zou je meer te dragen moeten komen. In galop mag hij meer bergop en mist daar ook wat souplesse. Nummer 280, tweede bezichtiging. Nummer 282, een paard met een voldoende edelhoofd. Mist ook een beetje neklengte, de hals zal iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is wat afhellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap is hij voldoende lang. Heeft hij voldoende lengte, maar zou hij iets taktmatiger mogen stappen. In draf blijft hij wat neerwaarts. Heeft hij voldoende ruimte, maar zou ook meer te dragen mogen komen. In galop mag hij meer bergop en mist hij wat lichaamsgebruik. Nummer 283. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een voldoende neklengte. De hals is wat zwaar, komt ook wat diep uit de borst. Heeft een schouderligging die goed is. De rug zou iets sterker mogen zijn, ook kruis-lende aansluiting mag iets sterker zijn. Het kruis is wat hellend. Het paard is een beetje recht in zijn achterbeen. Het paard stapt met voldoende, mag iets meer ruimte in de stap hebben en ook wat taktmatiger stappen. In draf blijft hij wat op de voorhand. Zou hij meer te dragen mogen komen. Zijn hakken gaan naar de staart. En galop blijft hij wat neerwaarts en zou hij ook meer lichaamsgebruik kunnen hebben. En dat betekent dat er uit deze groep 1 hengst een uitnodiging krijgt voor de tweede bezichtiging in januari. En dat is nummer 280. From this group, one stallion got an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January. And that's number 280. En dat brengt de stand van vanmorgen op 5 hengsten met een doorverwijzing. En dat betekent ook meteen dat we hengst nummer 100 hebben aangetikt vandaag van de hele week. Die ster zijn geworden en door mag naar de volgende ronde.
Met nummer 285. Menzo Jede, zoon van Menne 496. En zijn moeder is Reza S. Model, sportpreferent prestatie. Dochter van Onne 376. En de tweede merrie in lijn is de sterpreferente A-dochter Ilva S. van Feitse 293. Merriestam 102 en een heel sterk fokkende stam. Een halfzus van Menzo is Ilana Jede, dochter van Mees 497. Zij werd dit jaar kroon en reservekampioen bij de 4 tot 6-jarigen op de centrale keuring in Harig. Een lijntje waar ook stamboekhengst Bastiaan 510 uit voortkomt. Menzo Jede is gefokt door Stal Jede en in eigendom van Fernando Galvan Valdez van Colvilla Universitaria. De hengst heeft een verwantschap van 18,5% en zijn hoogtemaat is 1,69 meter. Hier zie je number 285, Menzo Jede. He's a son of Menne 496 and his dam is Reza S. She's a model sport preferent prestatiemare and sired by Onne 376. Reza already has 7-star offspring, so almost a crown jewel. So Menzo Jede descends from mare line 102. It's a line where also Stadboek stallion Bastiaan 510 comes from. Menzo has a kinship of 18.5%. His height at withers is 1.69. He is bred by Stal Jede Vledder and his owners are Fernando Galvan Valdez from Colvilla Universitaria. Hengst nummer 286, Makan van de Honshoeve. Makan is een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Wilkje Maaike B. Stermerrie van Sjaard 320. En de tweede merrie in lijn is de sterpreferente Maaike P. en dochter van Challing 235. En de derde merrie preferente dochter van Kobus 248. Makan komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 16,2% en zijn hoogtemaat is 1,61. Makan is gefokt en in eigendom van mevrouw Snellenberg uit Gashoek.
Here you see number 286, it's Makan. Nummer van Manshoeven. 286 mag naar de nakeuring. Hij is nu niet regelmatig. Number 286 is not very regular in his movements. So he can return at the nakeuring. And it'll be next week, Friday. Hengst nummer 287. Manasse van Oostenburg. Een zoon van Menne 496. Uit Andrea van Oostenburg, stermerrie van Eibert 419. Manasse komt uit stam 25. En dat is de sterkfokkende Vesta-lijn. Hij heeft een verwantschap van 18,4%. En zijn stokmaat is 1,65 meter. Manasse is gefokt en in eigendom van Arie en Aukje de Hoek uit de Drachtster Compagnie. With number 287 you see Manasse van Oostenburg. He's the son of Menne 496. And his mother is Andrea van Oostenburg, a star mare from Eibert 419. His grandmother is a star mare from Andries 415. Followed by a star preferent mare of Heinz 354. Manasse descends from mare line 25, which is well known as the Vesta line. He has a kinship of 18.4%. His height at Withers is 1.65. His breeder owners are Arie en Aukje de Hoek, Drachtster Compagnie.
In de banen de hengst met nummer 288. Matthijs uit de Wester 1. Matthijs is een zoon van Tiemen 503. Zijn moeder is Tessa van de Tipsterwei. Een stermerrie van Norbert 444. Matthijs komt uit merriestam 15. En zijn grootmoeder is een kroonsport A-merrie van Heidse 425. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Olaf 315. Matthijs heeft een verwantschap van 18,7% en een stokmaat van 1,69 meter. Hij is gefokt en een eigendom van de maatschap Peter Kamminga uit de Wester 1. With number 288, we see Matthijs uit de Wester 1. He's a son of Tiemen 503. And this dam is a star mare from Norbert 444. Second dam in line is Crown Sport A mare from Heidse 425. Followed by a star preference daughter of Olaf 315. Matthijs has a kinship of 18.7%. His height at Withers is 1.69. He descends from mare line 15. Met nummer 289, Jisse van Bokkum. Jisse is een zoon van Tiemen 503 uit Neeltje van Bokkum. Stermerrie van Beert 411. Gevolgd door Antje van Bokkum, sterpreferente prestatiemerrie van Gaaien
295. En de derde merrie in lijn is Onnie B. van Rijtse 272. Jisse komt uit merriestam 110. En dat is natuurlijk de stam waar Bouke de Boer uit Nessen heel succesvol mee is. En dat betekent ook dat Jisse uit de merrielijn komt van de veelgeprezen Annetje van Bokkum. Model, sportelite, preferent, prestatie, AAA. De dochter van de Ulke 338 die afgelopen maand op 22-jarige leeftijd in Afrika is overleden. Jisse heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Zijn stokmaat is 1,65 meter. With number 289 we see Jisse van Bokkum. Jisse is a son of Teeman 503. And his dam is Neeltje van Bokkum, a star mare from Beard 411. Second mare in line is Antje van Bokkum. She's a star, preferent prestatie mare and daughter of Gaia 295. And Antje already has 7 star offspring. Jisse comes from mare line 110, and that's the same line as the very famous mare Annetje van Bokkum, who has the maximum on predicates behind her name. Model Sport Elite, Preferent Prestatie, AAA. And Annetje died last month at the age of 22 in South Africa. Jisse has a kinship of 18.5%. His height at withers is 1.65. And he's bred and owned by Bouke de Boer in Nes. Met 290 de hengst Nolin Z. Nolin is een zoon van Teeman 503. En zijn moeder is HWW, ster sportmerrie van Heidse 425. En Hawar was finalist bij de Pavo Friso-bokaal in 2014-2016. Het tweede merrie in lijn is Jawis van Lutke Pijnje. Stermerrie van Tjerk 328, gevolgd door Unix van Lutke Pijnje. Een sterpreferente merrie van Brandes 345. En dan komen we bij Eulvrouw van Lutke Pijnje. De sterpreferente Kroonjuweel. Nolin komt dus uit de merriestammen 50 en ook uit de lijn waar preferente stamboekhengst Beert 411 uit voortkomt. Nolin heeft een verwantschap van 18,6% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw De Graaf en Sharina Mandenmakers uit Giezen. With number 290 you see Nolin Z. Nolin is a son of Teeman 503. And his dam is Hawar W. Star Sportmare of Heidse 425. And Hawar was also a finalist for the Pavo Friso bokaal
214 and 216. His grandmother is star mare of Cherk, and followed by star preferred mare of Brandes 345. And the next dam in line is Earlvrouw van Lutke Pijnum star preference, a crown jewel. So Nolin Z comes from a very good breeding line, where also a stallion-like beard comes from. Mare line 50. Nolin Z has a kinship of 18.6%. His height at Withers is 1.62. He is bred and owned by Mrs. de Graaf and Sharina Mandenmakers from Giezen. Met nummer 291, Mind van Ramon Ahim, zoon van Timen 503. En zijn moeder is de Tekla van Unia Staten, dochter van Fritse 423. Kroonsportpreferente en prestatiemerrie. En de tweede merrie in de lijn is Geeske van Unia Staten. Zij is een ster dubbel A-merrie van Tetse 394. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Sierik 326. Mijn komt dus uit de merriestam 129. En met halfbroer Kai van Ramon Ahim heeft hij al een halfbroer die een triple A-score in de ABFP-test neerzette met 82,5% in het aangespannen gedeelte. Mind heeft een verwantschap van 18% en zijn hoogste maat is 1,64 meter. Number 291 is Mind van Ramon Ahim, sired by Timen 503, and his dam is a Crown Sport preferent prestatiemare from Fritse 423. He descends from a mare line 129. And he already has a half-brother with a triple A score in the ABFP. Mine is from Mareline 129. His kinship is 18% and his height at Withers is 1.64.
Met nummer 292 zien we hier Niek van stal Terpstra. Niek is een zoon van team 503. En zijn moeder is Maaike van Ikkerwoord, een dochter van Beert 411. En zijn grootmoeder is Ster-Merrie van Atse 342, gevolgd door een sterpreferente Merrie van Oege 267. Die komt uit de stam 177. En ook de bekende model dubbel A-merrie Ansje van Ikkerwoord, een dochter van Gjalt 426, komt uit deze lijn. Niek heeft een verwantschap van 18,4% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van R. Terpstra Horen in Terschelling. With number 292, you see Niek van stal Terpstra. Niek is a son of team 503, and his dam is Maaike van Ikkerwoord, a star mare from Beert 411. The next dam in line is a star mare from Atse 342, and then a star preferred mare of Oege 267. Niek descends from mare line 177. He has a kinship of 18.4%. His high and withers is 1.63. Niek is bred and owned bij Riens Terpstra Horen Terschelling. En met nummer 292 hebben we ook de laatste hengst uit deze groep gezien. Dat betekent dat de hele groep terug gaat komen in de baan in afwachting van het oordeel van onze jury. Number 292 was the last stallion in this group. And it means that we'll see all the stallions in the group in the arena for the final judgment of the judges.
dag 5 van de eerste bezichtiging. En de laatste groep voor de pauze. Het woord is aan de voorzitter van onze HKC, Piet Bergsma. We beginnen met nummer 285. Tweede bezichtiging. Nummer 287. Tweede bezichtiging. Nummer 288. Paard zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die ook verticaal geplaatst is. Voldoende lengte in zijn schouder. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lendenpartij. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is voldoende kwaliteit in zijn beenwerk. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin meer tact mogen hebben. In draf is hij voldoende lichtvoetig, maar mag hij meer tot dragen. De galop mag iets meer bergop en is wel voldoende ruim. Nummer 289, tweede bezichtiging. Nummer 290. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een lange nek. De hals zou iets meer lengte mogen hebben, heeft daar ook bij iets onderhals. De schouder is schuin, ook in de bovenlijn is de paard ietsje strak, vooral op de lendenpartij. Heeft een heel recht kruis. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. In stap is hij voldoende van lengte, zou hij iets meer lichaamsgebruik daarbij kunnen hebben. In draf heeft hij een hoog ritme, maakt hij wat weinig front en komt hij niet te dragen. De galop blijft hij wat neerwaarts en zou ook wat ruimer gesprongen mogen zijn. Nummer 291, tweede bezichtiging. Nummer 292, paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Schouder is voldoende schuin. In de rug zou het paard ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lendenpartij. Het kruis is wat hellend en zou ook iets meer lengte mogen hebben. Ook een beetje meer voorbeenlengte zou het paard niet meer staan en ook iets meer kwaliteit in het voorbeen. De stap is voldoende ruim, maar mist daar wat lichaamsgebruik en zou meer mogen buigen in de sprong. De draf is voldoende ruim, wat op de voorhand en is wat traag in het achterbeen. En zou in de bewegingsafloop van het voorbeen ook iets correcter mogen zijn. De galop is wat neerwaarts en mist daar ook wat lichaamsgebruik. En zo hebben we er ineens weer 4 sterhengsten bij. En met een uitnodiging naar de tweede bezichtiging. Nummer 285, 287, 289 en 291. So the 4 stallions got an invitation for the second viewing in Leeuwarden. The numbers 285, 287, 289 and 291. We gaan even pauzeren. We liggen heel mooi op het schema. We gaan over een half uurtje weer verder met het programma. Dat betekent om 1:15 zien we u graag weer terug. We're going to have a break for about half an hour and we'll like to see you back at 1:45.
Met nummer 296, Jelge van Merenstaten. Jelge is een zoon van Lodewijk 431. En zijn moeder is Nienke van Merenstaten. Nienke is een dochter van Fabe 348. Jelge heeft een verwantschap van 16,8% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door Jan Vriend uit Zuidermeer. With number 296, Jelge van Merenstaten. Born in April 2019. Sired by Lodewijk and his dam is a studboekmare from Faber 348. Jelge has a kinship of 16.8%. His height at withers is 1.66. And he's bred by and owned by Jan Vriend Zuidermeer. Met nummer 297, Minse van het Rijtfield. Minse is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Jolante ST, een ster-Amerie van Alwin 469. Minse heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,60 meter. Hij is gefokt door El Wiersma uit Damwoude en in eigendom van stoeterij Galloper, Berkel en Roderijs. With number 297, Minse van het Rijtfield. Minse has a kinship of 18.4% and his height at withers is 1.60. He's sired by Tjebbe 500 and his dam is a star A mare from Alwin 469. Breeder is El Wiersma en owner stoeterij Galloper, Berkel en Roderijs.
Met nummer 298 Jensen van de Terpen, zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Mona Lisa van de Terpen, stermerrie van Chalbert 460. Jensen is geboren in juni 2019. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,66 meter. Fokker, eigenaar van Jensen, is Rudy Rienstra uit Wommels. With number 298, Jensen van de Terpen, sired by Tiemen 503. And his dam is a star mare from Chalbert 460. Jensen has a kinship of 18.4 and his height at withers is 1.66. Jensen is bred and owned by Rudy Rienstra in Wommels. Met nummer 299, Lasse van de Wikkelschiele. Lasse is al een sterhengst, geboren in juni 2019. Zoon van het team 503. En zijn moeder is Yveske van de Kempelen. Een stermerrie van Arnold 471. Lasse heeft een verwachtingswaarde, of een verwantschappercentage van 18,2%. Een schofthoogte van 1,62. Hij is gefokt en in eigendom van mevrouw Stefanie Dietrich uit Meinershagen. With number 299, Lasse van de Wikkelschiede. A star stallion sired by Tiemen 503. And his dam is Yveske van de Kempeler, a star mare from Arnold 471. Lasse has a kinship of 18.2%. His height at withers is 1.62. The breeder owner of Lasse is Stefanie Dietrich, Meinershagen.
Met nummer 300, Otte Z. Otte is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Anna Meike Z. Kroonsportberry van Deutschen 420. Otte Z heeft een verwantschapspercentage van 17,6 en een hoogtemaat van 1,60 meter. Hij is gefokt door A.H. van der Zee uit Oudwoude en in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. With number 300, Otte Z. He is a son of Tjebbe 500 and his dam is Anna Meike Z. Sired by Deutschen 420. Otte has a kinship of 17.6% and his height at withers is 1.60. His breeder is A.H. van der Zee and his owner is Jos van den Broek in Horsen. En 301, Liewe van de Lietse Bosk. Liewe is een zoon van Tjalle 454. En zijn moeder is Jaarda van de Tjonger, een kroon triple A-merrie van Gjald 426. Liewe heeft een verwantschapspercentage van 18,3 en zijn hoogtemaat is 1,69 meter. Liewe is gefokt door Algemeekma in Ter Itzhaard en in eigendom van C.A. Prel in Formeren. With number 301 is Liewe van de Lietse Bosk. He is sired by Tjalle 454. His dam is Jaarda van het Jonge, a crown triple A mare from Gjald 426. Liewe has a kinship of 18.3% and his height at withers is 1.69. Liewe is bred by Algemeekma te Itzhaard and owned by C.A. Prel in Formeren.
Met nummer 302, Olop van Over den Graaf. Olop is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Wopke van Over den Graaf. Stermerrie van Hessel 480. Olop heeft een verwantschapspercentage van 17,8% en een stokmaat van 1,67 meter. Olop is gefokt door P. de Haan uit Beest. En de eigenaar is Jos van den Broek uit Horsen. With number 302, Olop van Over den Graaf. He's a son of Tjebbe 500. And his dam is Wopke van Over den Graaf, a star mare from Hessel 480. Olop has a kinship of 17.8% and his height at withers is 1.67. The breeder is P. de Haan and the owner Jos van den Broek. Met nummer 303, Jelle van Meulunteren. Jelle is een zoon van Timun 503. Zijn moeder is Renske C., een dochter van Beert C. Een sterpreferente dochter zelfs. Jelle heeft een verwantschapspercentage van 18,6%. Een stokmaat van 1,67 meter. En hij is gefokt. En een eigendom van Arno Thomassen uit Lunteren. With number 303, you see Jelle van Meulunteren. Jelle is already a star stallion, so it's familiar for him here in Harig. He's sired by a Timun 503 and his dam is Renske C, star preferent daughter by Beert 411. Jelle has a kinship of 18.6% and his height at withers is 1.67. His owner breeder is Arno Thomassen.
nummer 304, Idool van Dijkmania Staten. Idool is een zoon van Nuttert van Dijkmania Staten. En Nuttert is op zijn beurt weer een zoon van Ulrik 383. De moeder van Idool is Petronella van de Zonsgaten, een sterdochter van Beert 411. Idool heeft een verwantschapspercentage van 17,2%. Zijn stokmaat is 1,62 meter. En hij is gefokt en in eigendom bij Douwe Dijkman in Marsum. Nummer 304. Idool van Dijkmania staat. He's a 4-year-old stallion. Sired by Nuttert van Dijkmania staat. And his dam is a star mare from Beert 411. Idool has a kinship of 17.2%. His height at withers is 1.62. And his breeder and owner is Douwe Dijkman. Met nummer 305, Grutte Pier. Grutte Pier is inmiddels al een sterhengst van 4 jaar. Volgend jaar al 5. Een zoon van Marcus 491. Zijn moeder is Mare van de Dam-Singel, een stermerrie van Wiemer 461. Grutte Pier heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door A.J. van Dam uit de Tietjerk en in eigendom van A.J. van Dam en Hendrik Eppinga uit Oude Mirdum. With number 305, this is Grutte Pier. He's already a star stallion. He's sired by Marcus 498 and his dam is a star mare from Wiemer 461. His kinship is 18.1%. and his height at withers 1.65. His breeder is A.J. van Dam and he's also the owner in co-ownership with Hendrik Eppinga.
Op het straatje de hengst met nummer 306. En dat is Hendrik. Hendrik is een zoon van Arnold 471. En zijn moeder is Teetske van Pikkesiel. Een steenmerrie van Vetse 349. Hendrik heeft een verwantschapspercentage van 17,5%. Een hoogtemaat van 1,67 meter. Hij is gefokt en in eigendom van J. Tjarda en W. Prikken in Tromrijp. Met nummer 306, Hendrik, son of Arnold 471. Het is dame is Starmare from Vetse 349. Hendrik has a kinship of 17.5%. And his height at withers is 1.67. His breeder owners are J. Tjarda en W. Prikken in Tromrijp. En nummer 307, Hauke van de Nijmwanne. Hauke is al een sterhengst, 4 jaar oud. Vader is Nane 492, zijn moeder is Wouw PH, een ster dubbel aanmerrie van Fritse 423. Hauke heeft een verwantschapspercentage van 17,6. En zijn fokker-eigenaar is mevrouw José Mulschliegel uit Drachten. With number 307, we have Hauke van de Nijmwanne. He's already a star stallion, 4 years old, sired by Nane 492. And his dam is Wouw PH star double A mare from Fritse 423. Hauke has a kinship of 17.6%. En his breeder owner is mevrouw Mulschlegel uit Drachten.
Met nummer 308, Gruthert van Lietse-Vleren. Zoon van Lodewijk 431. En zijn moeder is Liebrich, een ster Amerie van Tjalbert 460. Gruthert heeft een verwantschap van 17,5% en een stokmaat van 1,60 meter. Zijn fokker-eigenaar is Stal Lietse-Vleren in Tjum. With number 308, you see Gruthert van Lietse-Vleren. He's a 4-year-old son of Lodewijk 431, and his dam is a star mare from Tjalbert 460. Gruthert has a kinship of 17.5%, and his height at withers is 1.60. His breeder owner is Stal Lietse-Vleren in Tjum. De hengst met 309, Hidde G. Hidde is een zoon van Julius 486. En zijn moeder is Willeke H., een stermerrie van Sjaard 320. Hidde is 4 jaar, heeft een verwantschapspercentage van 18%. En hij heeft een stokmaat van 1,72 meter. Hidde is gefokt door de heer Geerts uit de Mortel en in eigendom van P. Nouwenhelden, Koningslust. Nummer 309 is Hidde G. Hidde G is sired by Julius 486. And his dam is Willeke H. Starmare from Sjaard 320. Hidde has a kinship of 18%. And his height at withers is 1.72. It is bred by PLM Geerts and owned by P. Nouwen in Helden, Koningslust.